gebeurt zelden dat de stichting in één keer zoveel hoentjes tegelijk krijgt. Ze vangen de dieren op wat de laboratoria er niet meer kennen. Na proeven, of als het fokoverschot is, kunnen ze er niks meer mee. En dan kost het alleen maar geld als ze die beestjes handhaven. En op een gegeven moment komen ze dan vol te zitten. Dus dan krijgen ze een spuitje? Dan krijgen ze een spuitje, ja. De laboratoriumbeagles zitten nou tijdelijk bij de beestenopvang in Koortse-Tille. Ik al had het je tieren nooit zin, lang bleven ze net. Omdat we alle kennels eigenlijk al gereserveerd hebben voor de bouwvak. En dan komen er sowieso 60 tot 70 hoen. En dan is er gewoon geen plek meer voor de beagles. Het wordt redelijk nijpend, want we hebben nog maar 5 weken te gaan. En dan moeten ze hier echt weg zijn. Dus we zijn hard bezig om plekjes te zoeken. Maar ja, in de bouwvak zijn ook veel mensen met vakantie natuurlijk. En dan kunnen de hoentjes ik nog eens net bij Elsenien terugte. Ik al ben ze nog zo schattig. Laboratoriumhoentjes hangen gebroeksoenwijzing. Ze binnen wel zoen, maar haar als pup net volle aandacht krijgen van mensen. Dat betekent dat ze wat meer moeite hebben om aan nieuwe dingen te wennen. En dat is aan mensen wennen, maar ook hoe ze in zich in huis horen te gedragen. Het zindelijk worden. Daar moet je iets meer aandacht aan besteden. Het doel is dus dat de beestjes in kwatten uit van huis gaan, maar de nadruk op tijdelijk. Het gaat echt om help ons de vakantie door en daarna zien we wel weer verder.